Naast het nauwkeurig en veilig kunnen werken met een graafmachine of een schaarhoogwerker is het ook belangrijk dat het plezierig werkt voor de machinist. De machines van BMS Sunward Nederland kenmerken zich door ontwikkeling en toepassing van slijtvaste materialen en een betrouwbare levensduur. Leonie Blonk vertelt ons hier meer over. Graafmachines worden vaak ingezet bij kabelleggen of leidingen leggen, worden ook ingezet bij wegenbouw of sloopwerkzaamheden. Eigenlijk worden ze ingezet bij de gehele infra. Schaarhoogwerkers worden vaak ingezet bij installatiebedrijven en ook aan onderhoud van gebouwen worden ze toegepast. De veiligheid van de schaarhoogwerkers als ook voor de graafmachines worden ieder jaar uitgevoerd met een veiligheidskeuringscertificaat. Dat doen wij in eigen beheer. En die worden iedere jaar worden die herhaald. Dus er wordt iedere machine op elk detail gecontroleerd. Als gevolg van de armoedseisen zijn de regels heel erg strikt. We mogen zeg maar niet meer op een ladder gaan staan, waardoor hoogwerkers niet meer weg te denken zijn. Er wordt aangeboden een grote diversiteit aan machines. Voor veel branches zijn diverse noodzakelijke hulpstukken vereist. Dan denken we niet alleen aan graafbakken, maar we denken ook aan sloophamers. We denken aan knijpers. En pompen niet te vergeten. Daarnaast is zo dat een goed advies voorkomt ook een verkeerde investeringsbeslissing. En je kan als bedrijf de klant zo goed mogelijk van dienst zijn door een breed assortiment aan te bieden. Duurzaamheid is heel belangrijk. Daarom zijn we druk bezig met het ontwikkelen van alternatieve aandrijvingen. Denk hierbij aan elektrische aandrijvingen. In eerste instantie voor de kleine machines en in later instantie proberen we dat te ontwikkelen voor de grote machines. Het voordeel daarvan is dat de onderhoudskosten lager zijn, maar met name dat de uitstoot ook hierdoor vermindert.